Eendje. Dikkie Dik heeft een ei gevonden. Het lag langs de kant van de sloot. Van wie zou dat ei zijn? Dikkie Dik ruikt aan het ei. Dan tikt hij er zachtjes tegenaan. Oei, het ei beweegt en het maakt geluid. Opeens barst het open en dan komt er een jong eendje uit. Wat een lief eendje, denkt Dikkie Dik. Het eendje kijkt om zich heen. Dan rent het eendje blij op Dikkie Dik af. Hij denkt dat Dikkie Dik zijn moeder is. Maar mama eend zit daar ginds, tussen het riet. Ze waggelt snel naar Dikkie Dik en haar eendekindje. Hé, ik ben je moeder, kwaakt mama eend. Het eendje kijkt Dikkie Dik verbaasd aan. Dikkie Dik is je moeder niet, zegt mama eend. Dikkie Dik is een kat en wij zijn eenden. Onthoud dat goed. Dikkie Dik gaat gauw weg. Zo'n klein eendje moet gewoon bij zijn moeder blijven. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Het vogelnestje. Dikkie Dik ziet een vogel met een takje in zijn snavel. En daar nog één. En nog één. 3 vogels met een takje in hun snavel. 1 vogel verdwijnt in een vogelhuisje. De tweede en de derde vogel vliegen naar een boom in de tuin. Ze leggen hun takjes op een dikke tak van de boom. Dikkie Dik wil gaan kijken in de boom. Wegwezen, poes, kwetteren de vogels boos. Wegwezen of we pikken je op je kop. Dikkie Dik gaat gauw naar huis. De vogels maken een mooi vogelnestje. De mamavogel legt eitjes in het nestje. Dan gaan ze broeden op de eitjes en dan, na een tijdje, zijn er kleine vogeltjes. Als Dikkie Dik in de boom klimt om naar de kleine vogeltjes te kijken, dan worden de vogels nog bozer. Wegwezen, poes, pas maar op, we gaan je pikken hoor. Laat de vogeltjes maar met rust, Dikkie Dik. Ze moeten nog veel eten en groeien en leren vliegen. Dan gaan ze volgend jaar in de lente zelf vogelnestjes maken voor hun eigen kleine vogeltjes. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. Het vogeltje. Dikkie Dik kijkt naar boven. Daar hangt een kooi voor het raam. In die kooi woont een vogeltje. Dikkie Dik wil het vogeltje pakken. Een grote sprong en daar zit Dikkie Dik, boven op de vogelkooi. Maar hoe moet hij nu bij het vogeltje komen? Hij kan er niet bij. Kijk, daar zit een deurtje. Het vogeltje wordt nu wel een beetje bang. Dikkie Dik probeert het deurtje open te maken en duikelt van de vogelkooi af. Daar hangt Dikkie Dik. Eigen schuld, dat komt ervan als je vogeltjes wilt pakken. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Korenveld. Dikkie Dik jaagt op muizen. Loopt er een. De muis rent het korenveld in. Dikkie Dik kijkt en kijkt. Ja, daar beweegt iets. 1, 2, 3. Dikkie Dik neemt een grote sprong. En landt boven op een grote hond. Een hond die op poezen jaagt. Woef, woef, woef. De hond springt op Dikkie Dik. Dikkie Dik rent naar huis. En de muis, die trekt een lange neus. Je kunt me toch niet pakken, Dikkie Dik. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Renkriebels. Het is lekker weer buiten en het raam staat open. Dikkie Dik heeft geen zin meer in slapen. Hij heeft zin in rennen. Zomaar, kriskras door het huis heen.
Hij rent, hup, de trap op, de slaapkamer in. Over het bed heen en onder het bed door, terug. Ratatata, de trap weer af. Roetsch, met slippende poten door de bocht. Door de gang en de keuken. Hopla, door het open raam naar buiten. Dikkie Dik rent door de tuin. Zoef in de boom, plof uit de boom. En dan dwars door de struik. Boem, Dikkie Dik botst tegen Poesmuis. Ze tuimelen in het gras. Ik had je niet gezien, hijgt Dikkie Dik. Heb je je pijn gedaan? Nee hoor, zegt Poesmuis. Maar ik schrok mijn hoedje. Had je last van renkriebels? Dikkie Dik moet erg lachen. Wat een grappig woord. Renkriebels, dat was precies wat hij voelde. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Vlinder. Het is zomer. Dikkie Dik loopt door de tuin. Hij ziet een mooie bloem en wat ruikt die lekker. Het lijkt wel of de bloem gaat vliegen. Er fladdert iets weg in dezelfde kleur als de bloem. Maar wat is dat? Het is een vlinder. Dikkie Dik wordt er vrolijk van. Hij zingt een liedje. Een vlinder die eet honing, net als de koning. Ik heb liever een muis, gewoon bij mij thuis. Dikkie Dik rent achter de vlinder aan. Die fladdert van bloem naar bloem. En dan is hij ineens verdwenen. Waar is die vlinder nu? Dikkie Dik zoekt en zoekt. Als ik nog een liedje zing, komt hij wel. Pon, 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 wat lekker is die zon. Oh, wat ben ik blij, vlinder, hoor je mij? Ja, daar is de vlinder weer, met al zijn vriendjes. Dank je wel voor de mooie liedjes, Dikkie Dik. Kom je nog een keer langs? Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Paaseitjes. Er ligt een klein eitje in het gras. Een paaseitje. Er zit een mooi glimmend geel papiertje omheen. En daar ligt er nog een onder de struik, een rode. Liggen er nog meer? Oh, kijk, binnen ligt een groen eitje in de mand van Dikkie Dik. En onder het kussen op de stoel een blauwe. En daar een lichtblauwe achter het gordijn. Zie jij nog een paaseitje? Dikkie Dik legt alle paaseitjes in zijn mand. Hij heeft er wel 10 gevonden. Gaat hij ze allemaal opeten? Nee, Dikkie Dik gaat voorzichtig bovenop de eitjes liggen. Om de eitjes uit te broeden, net zoals de vogels en de kippen doen. Hij doet zijn ogen dicht en valt in slaap. Dikkie Dik heeft heerlijk geslapen. Komen er al kuikentjes uit de paaseitjes? Dikkie Dik staat op om te kijken. Oh, alle eitjes zijn gesmolten en de chocola kleeft aan zijn poten. Paaseitjes kun je niet uitbroeden. Er zitten geen kuikentjes in. En je kunt maar beter niet je pootje aflikken, Dikkie Dik. Poezen mogen geen chocola. Daar kunnen ze ziek van worden. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer.